Faistas, dat zit nu zelf ook in de zaal. En ik ga eerst viool spelen en dan ga ik zingen. En als ik ga zingen ga ik vertellen over de situatie waarin zij zich bevond toen ze nog in Syrië woonde. Nou, ik heb er heel veel zin in. Ik hoop jullie ook. En hier ben ik dus met het NBE met Locked Up.